Ja, lieve kijkers, alweer een nieuwe aflevering van Loerensie Kijkers Door. Voor ons ook over jong. We zijn in Lin. We zijn bij de studio van TV11. En ik zit de bus er al op geklet. We hebben Bios, Yves Hendricks en Nick Rompelberg. En die gaan een reis maken naar de Noordkaap. Ik zie dat ze zich daar helemaal op gekleed hebben. Ik ben hier gewoon in Lin met het zonnige dagje. En we gaan eens even met de jongens spreken wat hun bedoeling is, wat ze willen, wat hun plannen zijn. Laat ons gaan. Ja, laten we eens hier lopen, want toen zat ik al nu. Goedemorgen heren. En nog eens de race heren, of wat gaat gedaan? Ja, we gaan naar de Noordkaap en dat is allemaal voor een goed doel. Want we gaan geld inzamelen voor Movember. Dat is een organisatie die dit onderzoekt naar prostaatkanker. Ja, ziekte nummer 2 die bij mannen voorkomt op dit moment. En dat moet echt dan gewoon veranderen. En daar gewoon voor geld voor bij elkaar brengen. Ja, zus het. Dit is een Fiat Panda. Dus misschien niet de meest aangepaste auto als je naar de Noordkaap wilt. Maar dat is misschien wel ook juist de uitdaging. Hè? Kom op de Noordkaap geen panda's voor. Nou, nee, de panda nee, wel de bruine beer natuurlijk. De bruine beer. Ja. Ja. Maar hoe is de Noordkaap? Hoe is dat precies? Nou ja, we gaan dus zeg maar vertrekken ergens in Duitsland. En dan rijden we van Ganzenmoeg, Sint-Petersburg, Rusland en dan nog weer naar de Lofoten, helemaal bovenaan. Finland, Noorwegen en dan naar het uiterste puntje. Zeg maar de laatste weg die op het continent loopt. Daar gaan we naartoe. Het laatste wat je ziet zijn of beren of rendieren. Wat is het? Nou ja, dat wordt maar de vraag. Als we gaan aanrijden, dan is dat gelukkig niet het laatste wat voorzien. Hè? In ieder geval, Oost 2 kunnen ze er niet tegen. Maar wie komt ze eigenlijk op zo'n idee? Ja, wie komt ze op zo'n idee voor wat we gewoon gaan doen? Dit is aan de ene kant natuurlijk een super uitdaging om dat zelf eens een keer met eigen ogen te kunnen zien. En aan de andere kant zit er gewoon een fantastisch goed doel aan die heel hard de centen kunnen gebruiken. Dan heb je een prachtige auto met hier zinnig een QR-code erop. Ja. Dit is de code waar mensen op kunnen scannen. En dan kunnen mensen een bijdrage leveren, whatever het is. Ja, de lui die nu toes naar TV11 loeren is het moment dat ze een telefoon pakken en naar de televisie gaan scannen. En dan alles wat ze overmaakt, dat kunnen we op een hele goede plek terecht. Dan hebben ze gezegd, het gaat niet alleen over geld. Mensen kunnen ook andere dingen inbrengen. Ja. Wat is dat voorbeeld? Ja, we zien al geholpen. Hè. Bijvoorbeeld zoek die geweldige spijkerband die we nu hebben. Het is technisch echt nodig daar om te kunnen rijden. Die hebben we al gekregen. Maar er zien natuurlijk ook nog andere dingen boeleus met kunnen helpen. Hè. Zorg dat we het niet koud krijgen daar. Misschien is er wel een outdoor merk dat dus kunt helpen aan heel goed geïsoleerde jassen. Want je moet zich voorstellen, min 25. Hè. En dat zijn de goede dagen op de Noordkaap. Dus... Maar goed, je gewoon je begrip op zeg maar de prostaatkanker onder de aandacht brengen. Dat hele idee achter het Movember onder de aandacht brengen. Yves, wat is die rol in dit verhaal? Nou ja, zelf ben ik werkzaam bij de Wegenwacht. Dus het nummer... Ja, een stukje. Ja, het is nummer technische stukje. Ja, dat is van mij. Ja, ze kunnen eigenlijk Oost 2 ook meenemen. Of hier kunnen goed koken. Oh, we kunnen koken. Daar is ik voor nog iemand voor. We koken wel in de berg of zo. Mijn bijdrage is echt het stuk techniek. En navigeren doen we uiteraard samen. Is er internet of wie gaat je daar oriënteren? Nou, navigatie is verboden. Dus alles moet op kaart. En met bebording de weg zoeken. Navigatie mag we niet gebruiken. Het is helemaal old school, hè? Dus echt zo wie het vroeger ging, de kaart met en dan goed navigeren en één keer goed rijden natuurlijk. Maar wij bepaalt door die regels voor, old school. Wat is... Nou, dat is de organisatie Boeven met rijden. Dit is een internationaal gezelschap van rallyrijders die dus met een grote groep daar naartoe gaan. En er is ook nog een wedstrijdje onderling, want de wedstrijd die lui zien, uiteindelijk willen ze wel allemaal als eerst op de kaap staan. Hè? Met een hele groep. Het is een hele groep. Ja. En hoeveel mensen zitten in die groep dan? Nou, tot nu toe zien het ongeveer 70 equipes, dus teams die meedoen. Maar ja, ze moeten natuurlijk us gaan sponsoren. Veel willen dat geld bij gaan brengen en niet die andere mensen die met gaan doen. Er zijn ook eens veel Duitsers, veel Zwitsers, Fransozen die metrijden. Wat is uw diepste motivatie? Je wilt mensen helpen met prostaatkanker, dat begreep ik, dat ondersteunen. Heb je zelf de ervaringen met in de omgeving? Nee, ja, gelukkig is dat us nog bespaard. We zien ook niet de lui die daar als eerste mee te maken kregen. Want naarmate ze ouder worden, dan krijgen ze die problemen. Nou ja, en nu hopen we in ieder geval met genoeg geld bij elkaar brengen tegen de 10 tot 4, hugeliefd dit hebben. Dat dan wel het prostaatkankerprobleem de wereld doet is. Ik vind het een fantastisch doel. Ik vind het ook een fantastisch initiatief, moet ik zeggen. Het lijkt me ook sowieso heel erg leuk om eens een keer met zo'n hele groep rallyriers old school naar de Noordkaap te gaan. Ik denk dat ik wens je veel succes en kom vooral vertellen wat er gebeurd is. En de wets.
bij TV11 kan ze filmpjes insturen. Dwars op de iPhone, hè. Gewoon even sturen, een paar keer vloggen en bloggen. Hè. Stuur het op de TV11 en dan kunnen we gewoon aan de kijkers laten zien wat er allemaal onderweg gebeurt. Lijkt me spannend. Ja, maar stel Nick, ik zal nog hier een sticker op de auto willen hebben. Kan ik dat nu nog regelen? Ja, je zit nog hartstikke op tijd. Hè. In februari 22e gaan we pas vertrekken. Dus meld u vooral bedrijven die ons willen helpen. Meld u, want er is nog genoeg plek. Hè. Er is nog genoeg plek op de auto. Er zijn nog bedrijven die doen met, maar het kan altijd meer. En hoe kan ik dat doen? Nou ja, als je TV11 met wil sponsoren, dan QR-code scannen gaan overmaken en dan plakken we meteen de sticker erop. Maar als ze mij wilt bereiken, is het gewoon mijn naam, nickrompelberg@me.com. Dan hebben ze mijn e-mailadres en dan weten ze me te vinden en dan gaan we een afspraak maken en zorgen dat er een mooie sticker van uw bedrijf op komt. Jongens, veel succes. Dankjewel. Heel veel succes en ik zal zeggen tot de volgende keer bij Loerensie. Kijk eens daar.